Zondagmiddag, hartje in de hei, het pittoreske hei. Het staat op zijn kop hier. Ik zie hier eigenlijk van alles gebeuren. Wat is er te doen, Hans? We hebben vandaag een klein festival hier in de hei en dat heet Herrie op de hei. Wat houdt dat kleine festival dan in? Nou weet je, we zijn vorig jaar begonnen met Herrie op de hei en ik vind het heel belangrijk, samen met Cor van de Kruisen is dat, om een podium te bieden voor mensen met een hulpvraag, zeggen we dan. En deze mensen hebben vaak geen podium en we vinden het fijn dat zij juist mogen op gaan treden. Het is de tweede keer. Kijk, we kunnen een beetje, bijna iedereen weet wat Funpop is. Dan gaan de mensen heen en dan luisteren naar de Nederlandse artiesten. En wij doen net andersom. De mensen die mogen hier optreden en wij gaan luisteren. Ik zie hier heel veel mensen met een beperking, maar ook gewoon gezellige mensen uit het dorp. Hoe kom je aan het publiek? Nou, ze komen niet alleen van ons dorp. Mensen die optreden, die nemen ook hun eigen publiek mee. Dat is al een voordeel. En ze komen nu van heel Venray en omgeving. We hebben bijvoorbeeld een groep uit Daalzicht. Die komen uit Koningslust. Ja, die nemen natuurlijk een hele club mensen mee. En dan staan we hier op zo'n zondagmiddag. Maar wat is dan jullie doel? Willen jullie dan de mensen entertainen of juist een podium bieden? Nou, het belangrijkste wat je net zegt, een podium bieden voor deze mensen. Daarnaast natuurlijk een gezellige middag, ook voor die mensen. Want die hebben ook een prachtig uitje vandaag. Je ziet ook dat die ook weer eigen bewoners of medebewoners meenemen. En ook de mensen van de hei een leuke middag bezorgen. En natuurlijk, het is goed voor de hei om te laten zien dat we op alle markten iets leuks willen bieden. Goed zo, en yes! Iedereen mag dansen! Maar dan sta je hier en ik hoor een applaus. Wanneer is het voor jou geslaagd? Bij een heel groot applaus of wanneer? Het was eigenlijk al vorig jaar geslaagd, de eerste keer. De eerste keer toen ik zag dat we dit konden organiseren, was toch een beetje een hartewens van mij om ook die mensen een podium te bieden. En toen was ik er zo blij en zei, dat continueren we. Nou, en dit jaar continueren we het, we breiden het uit. We hebben een klein beetje daaraan toegevoegd door de kinderen wat meer te betrekken. We willen ook de nadruk niet meer gaan leggen op dat mensen echte hulpvragen hebben, maar gewoon die kunnen ook optreden. En dus het is alleen maar gegroeid dit jaar. Dus alleen maar meer en meer tevredenheid. En lustrum al dan denk ik in de toekomst of wat denk je volgend jaar? Nou, laten we gewoon elk jaar bij jaar bekijken. En eerst kijken hoe de hei zich ontwikkelt, hoe de vrijwilligers het vinden, hoe de reacties zijn. En dan gaan we volgend jaar rustig kijken of we dat gaan herhalen. Dat ik maar wacht, je wacht in doe ik steeds de hele nacht. Je denkt dat je alles maakt voor mij, maar dat is dan vannacht voorgoed voorbij.